Bouwen in de buurt van het spoor tegen de woningnood lijkt een oplossing, maar er zitten toch haken en ogen aan. Want over dat spoor gaan treinen met gevaarlijke stoffen. En verder in deze Zeeland nu. Glazen behuizing alweer vernield. En proef in de buurt van windmolenparken. Goedenavond. Woningen bouwen langs het spoor. Volgens het gemeentebestuur van Goes een goede manier om de woningnood aan te pakken. Maar een aantal politieke partijen vindt het te riskant. Transport van gevaarlijke stoffen per trein komt dan vlak langs. En bij een eventuele ontsporing lopen bewoners gevaar. Donderdag neemt de Goes gemeenteraad een besluit. Goes wil woningen bouwen en dit is een van de gebieden in Goes-Zuid waar dat volgens het gemeentebestuur kan. Nog tamelijk leeg en ongeordend, maar wel vlak bij het spoor. Het risico van woningen neerzetten, en zeker als je het dicht bij het spoor doet. Ja, u ziet zelf de gastreinen wel eens voorbij komen. U ziet ook de gewone treinen langskomen. Niemand weet wat daarin zit, maar we weten allemaal dat daar nog wat chemische fabrieken en zo staan. Ja, het is een risico. Eigenlijk is dit hele gebied een soort rafelrand van Goes, maar dan midden in de stad. Dus het is niet zo gek dat de gemeente hier iets wil. Maar het is wel de vraag of het veilig is om naast het spoor te gaan bouwen. Ja, zegt de wethouder, want er wordt over het Goessenspoor alleen LPG vervoerd en de kans op ontsporing is klein. Ik heb begrepen dat het risico ingeschat is op 1 op de miljoen per jaar. Dus dat is een risico waarvan u zegt, vind ik wel aanvaardbaar eigenlijk, om dan te bouwen. Nou, als je het even afzet tegen bijvoorbeeld autorijden, dat is 1 op de 5.000, 6.000. Toch kan het misgaan. In november 2017 ontspoorde een wagon met LPG in Vlissingen-Oost. 1 keer gebeurt het en dan moet je wel voorbereid zijn. In Goes zijn er nog geen concrete bouwplannen. Het gaat om een zogeheten gebiedsvisie, een soort eerste oriëntatie. Maar er zijn wel andere opties. Als het gaat over bouwen, dan hebben wij een andere plek op het oog waar we eventueel nog goed uit zouden kunnen brengen. Dat is toch Manee-Zuid of het landschapspark Kloetingen. Daar hebben we ook eerder al aandacht voor gevraagd. En als het dan over volgordelijkheid, dan zouden we liever daar bouwen dan in een spoorzone. We maken ook geen keuze tussen dit gebied of andere gebieden. Want we gaan ook bijvoorbeeld in Wilhelminadorp bouwen. En we gaan ook op verzoek juist van de gemeenteraad gaan we landschapspark Kloetingen, zoals het tegenwoordig heet. In de volksmond Manee. Ook dat gaan wij onderzoeken. En zeg maar. Het is en. De critici zeggen dat het bouwen langs het spoor duurder is vanwege de veiligheidseisen die dan aan woningen worden gesteld. Ze denken ook dat er een kans is dat het transport van gevaarlijke stoffen zal toenemen. Het sloeggebied staat niet stil. Daar wordt continu ontwikkeld, er komen steeds nieuwe fabrieken bij. Kun u vertellen wat er over 5 jaar in het sloeggebied gaat gebeuren? Nee. Nee, ik ook niet. In 2022 gebeurde een groot ongeluk met een lekkende ammoniaktrein in Servië, waarbij tientallen mensen zwaar gewond raakten. Zulke treinen kunnen ook in Midden-Zeeland gaan rijden. Kijk, als wij het stopcontact van Nederland willen zijn in Borselen, dan hebben we grote kans dat we straks ook waterstof gaan produceren. Nou, waterstof ga je transporteren met ammoniak, de unieke vloeistof om veel energie te transporteren. Ja, die gaan echt niet op een nieuw spoor rijden, maar echt hierover. Dus dan, de risico's gaan wel iets omhoog. Deze week vergadert de gemeenteraad van Goes over bouwen aan het spoor. En het is de vraag of het een heikel punt gaat worden. Kees Meijer, de oud-eigenaar van de frietfabriek in Kruiningen, staat in de quote 500 genoteerd als rijkste Zeeuw. Het zakenblad plaatst hem op een 53ste plek in de lijst met de rijkste Nederlanders. In totaal staan 7 Zeeuwen in de lijst. Onder hen ook Roompot-oprichter Henk van Koeveringen en ook Martin Verbrugge van het gelijknamige havenbedrijf in Zeeland. Verbrugge is 68 jaar, maar staat als directeur nog steeds aan het hoofd van het Zeeuwse havenbedrijf Verbrugge International. Kijk op onze site welke Zeeuwen nog meer in de quote 500 staan. De glazen behuizing van de Duitse duikboot bij Vlissingen is alweer beschadigd. Dat is waarschijnlijk zondagavond gebeurd, net na de herdenking dit weekend van 80 jaar bevrijding. Het is zonde, ja, het is heel erg sneu dat het gebeurt. En niet voor de eerste keer? Nee, klopt. Het is de 3e keer dat we in ruim een jaar tijd schade hebben aan de container. Het museum draait daardoor steeds op voor de reparatiekosten van ruim €1000, maar blijft de ruit vervangen. Het is niet leuk, we balen er ook van bij het museum. Maar we krijgen elke dag zoveel positieve reacties van mensen die hier voorbij komen en die het
positief vinden we dat wij hier dit verhaal met deze onderzeeër en de Oranjemolen over de Slag om de Schelde vertellen. Dat is altijd nog belangrijker dan dat er zoiets vervelends gebeurt. En het museum twijfelt nog of het aangifte gaat doen. Het zijn hele belangrijke en onmisbare wezens in de Noordzee, de platte oester. Alleen zijn daar door overbevissing en ziektes nog weinig oesters over. 2 bedrijven hebben daarom samen nieuwe zogenoemde oesterstructuren ontworpen, die uitgegooid worden bij windparken op zee. En de hoop is dat zo de oesterpopulatie kan herstellen. Dit zijn ze dan, de oesterconstructies die op de Noordzeebodem een nieuw thuis moeten worden voor de platte oester. We zetten in totaal ongeveer 1500 oesters uit. En dat is een goede bron, basispopulatie, om een heel oesterrif te gaan ontwikkelen. Deze oesters komen uit Ierland en hebben vervolgens 2 weken in Ierseke in quarantaine gezeten. Vandaag werden ze nog een keer schoongemaakt en vastgelijmd. De hoop is dat het uitzetten van de platte oesters in de toekomst helpt voor een betere biodiversiteit in de Noordzee. Wat de oester eigenlijk doet, of wat de schelp van de oester doet, is die biedt een hard substraat, zoals we dat noemen. Dus een harde ondergrond waar allerlei planten en dieren, vooral dieren dan op die diepte van de Noordzee, zich kunnen vestigen, zoals anemonen en dat soort zaken. Over een jaar moeten de eerste resultaten van deze proef al zichtbaar zijn. Omdat het nu vaak te druk is op de Vlissingse boulevard tijdens Rescue Zeeland, denkt de organisatie van het hulpverleningsevenement eraan om delen van het evenement te verplaatsen naar andere plekken in Vlissingen, zoals bijvoorbeeld het Bellamiepark. Het zou veiliger zijn om het publiek wat te verspreiden over de stad. De volgende editie van Rescue is 14 augustus 2025. Vandaag waren de kerkklokken in Goes op een bijzonder tijdstip te horen. Precies om 2 minuten over 2:30. Omdat 80 jaar geleden Goes bevrijd is. Ik weet het eigenlijk me nog wel een beetje te herinneren. De tanks die de stad inkwamen met de Canadezen erop. En dat exacte moment van de bevrijding is vastgelegd door de inmiddels overleden fotograaf Jo Vissers. Hij had een album gemaakt met allemaal foto's van de bezetting en van de bevrijding. En het moment dat het gebeurde, dat heeft hij met wit potlood onder in zo'n zwart-wit fotoboek opgeschreven. Alle foto's van Jo Vissers zijn te zien in het Historisch Museum de Bevelanden. En er is ook een tentoonstelling over de Tweede Wereldoorlog in de Grote Kerk. Een taalmaatjesproject is goed voor de integratie van buitenlanders, staat in een rapport van Gilde Samenspraak, de organisatie die overal in het land inburgerende buitenlanders koppelt aan Nederlanders. De vrijwilligers van Gilde Samenspraak willen de gemeente Vlissingen overhalen om toch weer de portemonnee te trekken voor dit project. Want Vlissingen draait namelijk de geldkraan steeds verder dicht. Bij dit project worden Nederlandse vrijwilligers gekoppeld aan inburgerende buitenlanders om hen de taal en cultuur bij te brengen. En dat verbetert niet alleen hun taalvaardigheid, het draagt ook bij aan hun welbevinden en inburgering. Dat staat in een rapport dat binnenkort wordt overhandigd aan de burgemeester van Vlissingen in de hoop zo de gemeente op andere gedachten te brengen. Wij hebben denk ik nu wel aangetoond met dit project dat dat eigenlijk geen goed idee is om dat af te bouwen. Want het blijkt gewoon nuttig te zijn. Taalcoaching levert een behoorlijke bijdrage aan de integratie van buitenlanders in Nederland. En dan is het misschien extra wrang dat dan de gemeente Vlissingen de financiering terugdraait. Ja, daar zijn we natuurlijk niet blij mee. Want ja, taalcoaching is gewoon heel belangrijk voor de integratie van anderstalige vluchtelingen in Nederland. Dat blijkt allemaal uit een vragenlijst die meerdere malen is voorgelegd aan de taalmaatjes zelf. Ik vind het belangrijk dat naast de onderwijsdoelen dat er ook gekeken wordt naar hoe dat mensen zich voelen in Nederland, in Vlissingen. Dus ik dacht dat het ook belangrijk was om daar eens naar te kijken. En ik kan alleen maar hopen dat de mensen die daarover gaan binnen de gemeente dit rapport lezen en tot andere conclusie komen. Want het gaat niet om grote bedragen. Er zijn heel veel vrijwilligers, taalcoaches, die het echt ook zelf niet zo breed hebben. En dan is het wel heel zuur dat ze, als ze ergens heen moeten, zelf de parkeerkosten moeten betalen. Of als ze eens een keer een kopje koffie ergens samen drinken, dat ze dat zelf moeten betalen. Het zijn kleinigheden. Dan denk ik, waar gaat het over?
Dat de gemeente ondanks de voordelen de geldkraan steeds verder dichtdraait, roept dus frustratie op. Desondanks gaan de vrijwilligers met frisse moed verder. Ik had altijd ontzettend veel lol met mijn taalmaatjes. Dat vond ik gewoon heel gezellig. Op een gegeven moment had ik er 4 tegelijk en die kwamen dan hier op donderdagochtend. En dan gingen we bijvoorbeeld een stukje van Omroep Zeeland lezen. En het was altijd gewoon heel gezellig. Het contact met de anderstaligen is ontzettend leuk. Ik heb iedere week enorm leuke gesprekken met mijn taalmaatjes. Ik heb er zelf 4 uit heel verschillende landen. Uit Iran, uit Syrië, uit Turkije. En een nieuw taalmaatje wat ik binnenkort krijg uit Polen. En ik kom altijd vol verhalen thuis om mijn man te vertellen wat ik allemaal weer geleerd heb van hen. Ik leer er zelf zo ontzettend veel van. Ik heb er echt ontzettend veel plezier in. En ik kan dus iedereen aanraden om taalcoach te worden. Het rapport wordt donderdag overhandigd aan burgemeester Bas van der Tillaar. De gemeente Vlissingen heeft nog geen besluit genomen over een nieuwe subsidie. En volgens de gemeente is er dus ook nog geen sprake van een korting op het budget van het taalmaatjesproject. Het was een grijze dag met af en toe regen, maar met 15, 16 graden was het niet echt koud. De temperaturen die gaan iets zakken, maar het belooft de komende dagen wel droog te blijven. En straks meer over het weer in Zeeland, maar tot zover even nu. Deze Zeeland nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.